Al rond 4 uur wordt er met man en macht werken aan de bouw van dit unieke schip. Wat ben jij nog krijg aan het doen? Ik ben plank aan het boeren. Dus dat doen we het om warm te stoken. En dan zetten we de kracht en gewicht op. En samen dan komen we volgens een mal die we maken. Elke plank moet zo boegd worden dat er precies op het schip past. Een dreigputje. Ja? Past nooit in één keer. Nee, past het nooit in één keer? Waarom net? Nou, omdat het hout dan weer een beetje in een kromming krijgt. En dan zou je krijgt al. En dan heeft de past er, maar op die een gaat er soms samen voor jou 4 centimeter weer omheen. Deze week kwam de laatste partij hout aan. Daarmee lijkt de bouw mooi op schema. Hoe goed een ier kan er al het wetter in? Ja, dat is natuurlijk het grootste moment, de waterlating. Waar we jarenlang aan gewerkt hebben om het schip te zien drijven. En dan begint de laatste fase van het optuigen en het schip zeil klaarmaken, zodat we ook echt kunnen gaan varen. Maar voordat het zover is, hebben de vrijwilligers nog mooi wat werk te doen. Na de wetterletting moeten de meest nog te plak en moet alles ontdekt nog klaarmaken worden. Het enthousiasme bij de vrijwilligers is groot. Ik heb altijd nog wat die mooi schip in handen zag. En ik heb vroeger wat vrienden en nog wat aan de modelbouw. Dus de koe een mooi bouw komen. Ja. Dit is wel modelbouw met grotere schaal. Ja, maar ja, het principe is vrij hetzelfde. Het is alleen nog even worst. Het is wat verder al, ja. Als het schip klaar is, moet er een plakje krijgen in de binnenstad van Haas. Maar die stiefnemers hebben echt meer ambitieuze plannen. Ja, ons heilige doel is natuurlijk om ook de beroemde reis van Willem Barents na te varen. Dus naar Nova Zembla, helemaal in het noorden van Rusland. Ja, doe je dat hoor? Je weet hoe het met Willem Barents aan is, hè? Ja, het is met hem niet zo best afgelopen, maar wij hebben het voordeel van de global warming. Het ijs wat toen nog dicht tegen Nova Zembla aan zat, dat is nu ver weg. En waarschijnlijk dat wij daar moeiteloos naartoe varen met hier en daar een ijsschotje voor de sfeer, maar zonder risico's.